Begin bij het toevoegen van een laagje houtskool. Plaats hierna een aantal aansteekblokjes, die je vervolgens op een veilige manier aansteekt. Neem altijd je voorzorgen voor brandgevaar. Verdeel na het aansteken van de aanmaakblokjes de blokjes over de gehele barbecue. Let erop dat de aanmaakblokjes niet alleen op, maar ook onder het houtskool ligt. Tijdens de aanmaakblokjes opbranden worden de kooltjes heet. Controleer of de kooltjes gelijkmatig warm worden. Zo niet, verplaatsen naar een warmere plaats. Zodra deze kooltjes warm en wit uitgeslagen zijn, voeg je een tweede laag kolen toe.